aan de bak. Dat is het leuke van de bakkerij, hè? De gies van het ene... Ja, Sander, dit is die... Sander, is dit grote blij? Ja, hè, grote blij bij onze cameraman. Ja, en we hebben ook een... hij is heel... kijk, dit waren bonbons, die moeten nog afgewerkt worden. Deze zijn gevuld en er moet nog een chocolade omheen. Deze zijn klaar, die komen uit vormen, zie je dat? En deze zijn klaar. Maar dat is natuurlijk wel verrekkershandig als er ook nog een chocolatier in de familie is, hè? Ja, ja, zeker. En dit hier, dat moet wat nog. Maar hij doet ook... we hebben ook een meisje hier stage lopen. Kijk, hij maakt die carnavalsmaskers, maar die moet ook opdrachten doen. Want ik zocht net voor in de winkel een Abraham en Sarah masker liggen, maar hij maakt dus ook carnavalsmaskers. Ja, hij maakt die van een carnavalsmasker. Maar nu is een meisje die is luxe bakker aan het worden, wil die gaan doen. En die had het hier in de chocolaterie mee, om de chocolade onder de... Want dit is van chocolade. Plastische chocolade. Dit is ook van chocolade. Dat is een chocolade, die mengen wij met een suikerstroop en koken we in en zo, weet je wel. En dan krijg je een chocolade die niet meteen hard werd, die je mooi nog kunt vormen. En daar is die mee bezig. En dat is een van haar opdrachten die ze op school moet hebben. En dus het is eigenlijk ook een beetje een laboratorium. Ja, ze wordt van alles uitgeprobeerd. Ze doet van alles. Dus, ja. Maar goed, dit is nog niet het idee. Nee. Maar hij maakt ook, hij is met zijn kerstproductie is hij langzaam bezig, maar hij maakt ook kerstballen. En hij heeft daar 3 van die torens gemaakt, zie je dat door? Daar komen allemaal kerstfiguren tegenaan, die maakt hij ieder jaar. En allemaal kerstfiguurtjes tegenaan en die vorm heeft hij ook zelf gemaakt om dat gieten. Maar dat is een houten ding met zijn, hij doet dat met plastic. Die kent zich heel goed leven. Van alles. En die heeft ook van allerlei, je weet hoe je die vormen moet maken met siliconen dingen en alles. Daar heb ik me nooit in verdiept. En dan doet hij kerstballen maken en kerststallen en alles. Van chocola? Van chocola. Kerststallen heb ik eigenlijk al gezien, maar... die had er goed verstopt. Die ze niet staan. Ja, maar je kunt ze daar in het museum. Ik heb er door bewoorder al wat van vorig jaar. In het museum? Ja, wat niet verkocht werd, hoeven niet allemaal terug te smelten. Maar ik wil ook een paar, dat ik dan het hele jaar door aan de gasten zien. We hebben het gered. We hebben het gered. Het Baktief Museum. Kijk, hier, we hebben extra verwarming, want dat hebben we hier niet. Dus, maar hier begint eigenlijk, hier worden de gasten ontvangen. Oh, dus je geeft ook rondleidingen? En ja, het museum is ook rondleidingen. En dan krijgen ze punten fly. Ze moeten minstens 2 punten fly opbijten, anders mogen ze het museum niet in. En dan mogen ze zelf slagroom doen. We hebben koffie of thee erbij. En zo werkt dat. En dan dit is eigenlijk nog niet het museum, maar dit is de ontvangstruimte. Het voorportaal. Ja. Hier moeten ze die 2 punten eerst nog binnengewerkt hebben. En dan mogen ze pas het museum in. Het slagroom. Keiharde regel. Ja, dat is een regel. 2 punten, dat is Limburgs. 2 stukken minimaal. Mogen ook 3. Ja, ze betalen €9 entree. Dat betalen ze eigenlijk alleen voor de koffie en de fly. Dan is het museum gratis. Maar, dus... En hoe gaat het dan verder? Ja, hier. Dan heb ik, deze kaart die zet ik dan altijd even weg. Die zet ik daar neer. Wacht, dan zet ik hem even op zijn plaats. Want anders zie je dit niet. Dat zien allemaal bussen. Kom maar even hier staan met de camera. Dan die zet ik dan even hier neer. Die gaat dan voor die deur. Dat is mooi. Kijk, dit zien bijvoorbeeld nog oude flypannen met ribjes, zie je dat? Dat zie je tegenwoordig niet meer, want dat is veel werk om die schoon te maken. Dus je hebt tegenwoordig allemaal gladde flypannen.
En de meeste, kijk bijvoorbeeld in de supermarkt, dit is 30. In de supermarkt het vlaaien van 26 centimeter, 27 soms. Nou ja, die buitenste rand telt er maar eens 3 centimeter vanaf. Daar gaat net zoveel vulling in als in die supermarktvlaai. Die is ook maar half zo zwaar meestal. Is niet zo duur, dat weet ik. Maar die van ons werd iedere dag, en bij alle warme bakkers van Limburg, werd die iedere dag vers gebakken. In de supermarkt liggen ze nou 4, 5 dagen, is geen probleem. En dan, zo ging dat vroeger? Vroeger brachten ze ergens de kersen. Ja, daar kan ik een heel verhaal over vertellen. Want als je dan, daar heb ik daardoor ook, als je dan zo'n fles kersen had. Want de eerste keer, mijn vader had geen hulp voor de kermis toen. Ja? En toen zei hij, dat vroeg hij maar vrij. Ik zat op de bakkerschool, op de Hamert, Wellerlui, dat is Wellerlui en Aarsen. Ja. Dat was de bakkerschool. En allemaal jongens uit Venlo en van de overkant van de Moors, Broekhuizen en zo. Ik was de noordelijkste uit Noord-Limburg. Maar dan, toen kreeg ik vrij van broeder Nicasius. Ja, voor de kermis? Voor de kermis, vrijdags en zaterdags. En toen hadden we de productie aan de kant. De gewone dagelijkse vrijdagproductie. En toen zei mijn vader, kom Harry, we gaan nou aan de vlaaien beginnen. Want we kregen vandaag niet alles klaar. Ga je maar in de keuken de kersen binden. De kersen binden? Ja, dat noemen we zo. De kersen binden. Het sap binden. De sap moest er allemaal vanaf. Afschudden. De kersen duiden in het vergiet dan. Het sap op een pannetje op het komfoortje. En binden stiever maken met aardappelzetmeel. Maar dan moest je natuurlijk ook een beetje op heilig oog. Want als je zo'n fles had, was voor 1 vlaai bijvoorbeeld. Dat was mooi voor 1 vlaai. En dit was ook nog een pot met een mooie ring eraan. Die konden handig openmaken. Maar hadden zo'n pot, dan was het heel iets anders. Dan hadden veel meer sap. Dus dan moest je veel meer nat binden, sap binden. En dat was eigenlijk een beetje vingerspitsengevoel. En als moe had me dat geleerd, zo ik dat moest doen. Maar ja, toen ging ik aan de slag. En deze pot die had al jaren in de kelder gestaan. En dan trokte dat lipje eraf en dan had een probleem. Dan worden de rapen gaar. Dan moest je met een masker, aardappelschilmasker of een sluitspeld. En we hadden gelukkig een groot gezin, dus er waren veel sluitspelden, maar die waren allemaal even krom van dat losmaken van die flessen. En dan moest je dat doen. En dan hadden wij, toen zei onze pap, en er stonden wel 20 flessen. Dus ik was er wel even mee bezig. Maar zei, die ding eraan, alle potten moeten we gewoon terug naar de mensen, een briefje erop doen, een briefje op het pannetje en het schotteltje. Ik moest alle pannetjes en schotteltjes van onze moe hebben. Maar wat willen zeggen? Dus de kersen en al het fruit wat op de vlaai ging, dat kwam eigenlijk van de dorp, van alle richtingen? Niet allemaal, niet iedereen. Maar diegenen die het hadden. En dan hoefden ze alleen maar bakgeld te betalen. Dat was goedkoper, hoor. Dus de mensen brachten het fruit en kregen dan later, maar ze brachten ook appelen. Maar ze brachten ook appelen om te dreugen op de oven. Want ze hadden een hele hoop appelen en dan kwamen ze en dan deden we die op die rekken van de resine, waar we dus resine op dreugen. Die deden we dan op de oven leggen met appeltjes. En dan kwamen mensen een paar dagen de appeltjes halen. En soms was er al iemand anders geweest van nee, appeltjes. En dan deden ze pap, want die waren zo dreug in 1 nacht. En dan zat er ook nog dat hij niet direct op de oven stond, zijn rek. Dat er hier zo een bakskeil achteronder. En dan lagen die rekken allemaal een stuk of 5 op de oven te dreugen. En dan zei ze soms, dan deden ze pap al in de zakjes, weet wel. En dan zei ze, ja, als je een appeltje dreugt, dan blijft er niks van over. Dan hadden maar een paar zakjes. En dan zei ze, ja, Thij, hadden maar 7 zakken. Dan hebben die jongen van die er zeker aan gezet. En dan kregen wij die schuld. Ja, wij hadden verse appelsap. We gingen eigenlijk niet aan die gedroogde appeltjes zitten. Maar zo ging dat vroeger. Tot slot. Want we moeten niet alles prijsgeven van het museum. Anders komt er niet met meer. Voor die €9.
Vroeger, hè? Want Ja. de zoon van nou, die zit nou, hè? Ja. Ook in de bakkerie. Was het bakkersvak vroeger niet leuker dan nou, als ik die verhalen van nou allemaal hoor? Ja, vroeger is het altijd leuker. Maar ze hadden het ook moeilijker. Het was, bijvoorbeeld, nou is de concurrentie. Wij hadden vroeger al veel concurrentie. Maar de concurrentie is nou veel erger. In prijs, daar kunnen we eigenlijk niet van tegen bakken. Dus we moeten heel creatief zien en met nieuwe dingen komen. En vers. Dus dat is de moeilijkheid. Verzend maar iedere keer iets nieuws. Nou ja, wij zien nogal creatief. Maar was het mooier? Ja, ik denk het wel. Maar wij hebben hier dan de bakkerij gezien. En dat is een ambachtelijk, goed ingerichte bakkerij. Maar 20% van onze omzet is grootbrood. De rest is allemaal handwerk. Dat gaat dan met een machine, werd verdeeld, opgerold en alles. Dus Dus het handwerk is... Ja, er is nog het meeste bij iedere ambachtelijke bakker is dat. Hoe groter de fabriek is, hoe minder personeel je nodig hebt, hoe minder medewerkers. Stiet bij jou het fabrieksgebouw wel eens stil? Dat er 9 uur gedacht wordt over 9 dingetjes die je Nou, die kijken alles van ons af. Dat weet ik heel zeker. Ja? Dat lezen van de wijk nog in het vakblad. Je moet toch, daar wijzen ze de bakkers op, dat ze met nieuwe dingen moeten komen. En dan blijven dingen innoveren met ideeën. Die ideeën ook aan elkaar uitwisselen. Dat is niks verkeerd, want dat heb ik altijd gedaan. Dus ik heb al in het bestuur gezeten van de Bakkersbond hier, van Limburg. En de landelijke vergaderingen meegemaakt allemaal. Dus daar hebben we ook een hartig woordje mee gesproken alt. Ja, daar kan ik uren over vertellen. Maar ik weet niet of hij uitgeschreven met filmen, maar we moeten nog even... Nou, ja, de tijd zit erop eigenlijk. Oh, ja, maar even de winkel nog filmen. Nou, gauw dan. Of we maken dadelijk de foto, die altijd aan het einde van onderweg komt, maken we die in de... Oh, kijk wat is. Een schieter. Of een schieter. Is het nou een schieter of een schieter? Een schieter. De bakker schiet het brood in de oven. Oh, dit is leuk. Dit is onze oude winkel eigenlijk. Het is niet precies hetzelfde, maar zo zag hij eruit. Het is ook nog een origineel winkelinterieur van een winkel uit Oefeld. Wat ik gekregen heb. Dat is aan de verkeerde kant van de grens. Nou, nee, in dit geval niet. Daar had ik geen goede contact. Oefeld wonen ook wonen hele leuk. In Brabant. Dus Pietje Buis kwam ook uit Brabant, dus daar had ik altijd veel contact met.